أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Het leven van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, zei ik dat hiermee de reeks verslagen met betrekking tot de Badri metgezellen waren afgesloten. Echter, verschillende aspecten en details van sommige van de metgezellen, die ik al had genoemd, kwamen later aan het licht. En ik zei dat ik ze op een ander moment zou vertellen, of dat ze zouden worden opgenomen, zodra deze preken zouden worden gepubliceerd. Sommige mensen hebben mij geschreven dat zij veel voordeel hebben gehad bij het luisteren naar deze historische verslagen en dat deze aanvullende details ook in de vrijdagpreken vermeld zouden moeten worden. Als zodanig achtte ik het gepast om deze in een paar preken te vermelden, zodat mensen hierdoor kennis kunnen nemen van deze details en een groter aantal mensen hiernaar kan luisteren. In ieder geval is de eerste vermelding in dit verband die van Hazrat Hamza. Hij was de oom van vaderskant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij was hem zeer dierbaar. Wat blijkt uit verschillende uitspraken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, evenals zijn reactie op het martelaarschap van Hazrat Hamza. Het is ook mogelijk dat sommige aspecten kort worden herhaald. In een van de overleveringen wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam erg van de naam Hamza hield. Hazrat Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu vertelt: iemand van ons had een zoon die in zijn huis werd geboren en hij vroeg hoe hij het kind moest noemen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: noem hem naar Hamza bin Abdul Muttalib. Dat is mijn meest favoriete van alle namen. Met betrekking tot de vrouwen en kinderen van Hazrat Hamza staat in Tabqat al-Kubra dat een van de huwelijken van Hazrat Hamza met de dochter van Milla bin Malik was, die tot de stam van Aus behoorde. Door dit huwelijk werden Yala en Amir geboren. Gebaseerd op de naam van zijn zoon Yala was een van de titels van Hazrat Hamza Abu Yala. Door zijn tweede huwelijk met Hazrat Khola bint Qais Ansariya radiyallahu anha werd Hazrat Ammara geboren. Gebaseerd op haar naam koos Hazrat Hamza zijn titel Abu Ammara. Een van Hazrat Hamza's huwelijken was met Hazrat Salma bint Umais, die de zus was van Hazrat Asma bint Umais. Door haar werd een dochter geboren met de naam Hazrat Umama. Dit is dezelfde Umama waarover Hazrat Ali, Hazrat Jafar en Hazrat Zaid bin Haritha, mogen Allah tevreden met hen allen zijn, twisten. Elk van hen wenste dat Hazrat Umama bij hen zou blijven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam besloot echter ten gunste van Hazrat Jafar bin Abu Talib
Omdat de tante van moederskant van Hazrat Umama, Hazrat Asma bint Umais, radiyallahu anha, getrouwd was met Hazrat Jafar, radiyallahu ta'ala anhu. Umara, Fazl, Zubair, Aqil en Mohammed behoorden tot de kinderen van Hazrat Hamza's zoon Yala. Echter, zij zijn allen overleden, dus na de dood van de kinderen van Hazrat Hamza had hij geen nageslacht dat zich voortzette. De details van het zojuist genoemde geschil tussen Hazrat Ali, Hazrat Jafar en Hazrat Zaid bin Haritha radiyallahu anhum met betrekking tot de dochter van Hazrat Hamza zijn in Bukhari als volgt vastgelegd. Hazrat Bara bin Azib vertelt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van plan was de Umrah te verrichten in Zulqada, de mensen van Mekka weigerden hem toe te laten tot Mekka. Uiteindelijk sloot hij een overeenkomst met hen op voorwaarde dat zij het volgende jaar mochten komen om de Umrah te verrichten en daar 3 dagen zouden blijven. Toen het pact werd opgesteld in de formulering van dit zijn de voorwaarden waarmee Mohammed, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, instemt, zeiden de Mekkanen, wij accepteren dit niet. Als we jou als boodschapper van Allah hadden geaccepteerd, zouden we je nooit hebben tegengehouden. Schrijf daarom in plaats daarvan Mohammed bin Abdullah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ik ben de boodschapper van Allah en ik ben ook Mohammed bin Abdullah. Hij droeg toen Hazrat Ali op om de woorden boodschapper van Allah uit te wissen. Hazrat Ali antwoordde, ik zal het nooit uitwissen. Bij Allah, ik zal uw titel nooit wissen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam het papier waarop geschreven werd en ondanks dat hij niet wist hoe hij goed moest schrijven, schreef hij, dit zijn de voorwaarden waarmee Mohammed bin Abdullah instemt. Niemand zal een wapen meenemen naar Mekka, behalve de zwaarden die in hun scheden blijven. Zij zullen niemand van de Mekkanen mee terugbrengen, ook niet als die hen willen vergezellen. Niemand van de metgezellen zal worden tegengehouden als zij in Mekka willen blijven. In overeenstemming met het verdrag, toen zij het volgende jaar Mekka binnenkwamen en de vastgestelde duur ten einde liep, gingen de Quraysh naar Hazrat Ali en zeiden, zeg tegen je vriend, dat wil zeggen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat hij nu moet vertrekken, omdat de afgesproken tijd nu voorbij is. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok daarop. Hazrat Hamza's dochter, die hem volgde, zei, o oom. Hazrat Ali ging en nam haar hand vast en zei tegen Fatima radiyallahu anha, neem de dochter van je oom. Zij werd toen op de berg geplaatst. Nu begonnen Hazrat Ali, Hazrat Zaid en Hazrat Jafar te twisten over de kwestie van de voogdij over Hazrat Hamza's dochter. Hazrat Ali zei, ik heb haar gebracht en zij is de dochter van mijn oom. Terwijl Hazrat Jafar zei, zij is de dochter van mijn oom en haar tante van moederskant is mijn vrouw. Hazrat Zaid zei, zij is de dochter van mijn broer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam zijn besluit in de zaak dat zij bij haar tante van moederskant zal blijven en zei, een tante van moederskant heeft de status van een moeder. Hij zei tegen Hazrat Ali, jij bent van mij en ik ben van jou. Vervolgens zei hij tegen Hazrat Jafar, jij lijkt op mij qua uiterlijk en qua aard. Vervolgens zei hij tegen Hazrat Zaid, jij bent onze broeder en vriend. Hazrat Ali vroeg, wil je niet trouwen met de dochter van Hazrat Hamza? Hij antwoordde, zij is de dochter van mijn pleegbroer en ik ben haar oom. Deze kleine kwesties kunnen tegenwoordig door deze incidenten worden opgelost. Soms zijn er gevallen in de qaza-afdeling waarin men zich afvraagt waarom de voogdij aan de tante van moederszijde of de grootmoeder van moederszijde wordt gegeven. En door deze verslagen zijn zulke zaken opgelost. Met betrekking tot Hazrat Hamza's acceptatie van islam staat ook vermeld in Raudul Unf dat naast Ibn Ishaq andere verdere details hebben toegevoegd met betrekking tot zijn acceptatie van islam. Hazrat Hamza vertelt, toen ik werd overvallen door woede, dat wil zeggen het hele incident zoals verteld door zijn slavin, zoals eerder is vermeld, zei ik volg de religie van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Later voelde ik echter wroeging dat ik de godsdienst van mijn voorvaderen had verlaten en ik bracht de nacht door met twijfelen over deze grote zaak, waarbij ik geen oog dicht kon doen. Ik ging toen naar de Kaaba en bad vurig tot Allah de Almachtige dat Hij mijn hart zou openen voor de waarheid en al mijn twijfels zou wegnemen. Ik had mijn gebeden nog niet eens voltooid
Toen de twijfels mij volledig hadden verlaten en mijn hart gevuld was met zekerheid, de volgende ochtend ging ik naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelde het hele voorval. Hierop bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat Allah de Almachtige mij standvastigheid schenkt. Hazrat Ammar bin Abu Ammar vertelt: Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om te laten zien hoe Hazrat Gabriel alayhi salam er werkelijk uitzag. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: je hebt niet de capaciteit om hem te zien. Hij vroeg: waarom niet? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: ga zitten op jouw plaats, als je dat wilt. De verteller zegt: Hazrat Gabriel alayhi salam verscheen toen op het houten deel van de Kaaba, waar de afgodendienaren hun kleren neerlegden, terwijl ze de tawaf verrichten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: kijk nu omhoog en zie. Toen hij omhoog keek, zag hij dat 2 voeten van Hazrat Gabriel alayhi salam waren als groene zabarjad. Hij viel toen bewusteloos neer. Zabarjad is een edelsteen die lijkt op een smaragd. In Safar 2 Hijri vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van Medina naar Abwa, samen met een groep van zijn metgezellen, en Hazrat Hamza had ook de gelegenheid om hier deel van uit te maken. Hazrat Hamza had de eer om de witte vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te dragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had in zijn plaats Hazrat Abu Sa'ad aangesteld als gouverneur van Medina. Of volgens een ander verhaal benoemde hij Hazrat Sa'ad bin Ubadah. Deze expeditie leverde geen strijd op en er werd een vredesverdrag overeengekomen met Banu Damra. Dit was de eerste expeditie waaraan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam persoonlijk deelnam. Een andere naam van deze expeditie is Wadan. In verband hiermee heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu ta'ala anhu geschreven in Sirat Khatam an-Nabiyyin: goddelijke toestemming van jihad door het zwaard werd verleend in de maand Safar, tijdens het 2e jaar van de migratie, omdat onmiddellijke actie nodig was om de moslims te beschermen tegen de bloedige bedoelingen en bedreigende plannen van de Quraysh. Vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit Medina met een gemeenschap van de Muhajirin in de naam van Allah de Verhevene. Voor zijn vertrek benoemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Sa'ad bin Ubadah, hoofd van de Khazraj, als de emir van Medina tijdens zijn afwezigheid, en vertrok in de richting van het zuidwesten van Medina op de weg naar Mekka, tot hij uiteindelijk Wadan bereikte. Hier woonde het volk van de Banu Damra. Deze stam was een tak van de Banu Kinana, en op deze manier waren deze mensen de vaderlijke neven van de Quraysh. Hier aangekomen ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in gesprek met de hoofdman van de Banu Damra en sloot in onderling overleg een verdrag. De voorwaarden van dit verdrag waren dat de Banu Damra vriendschappelijke betrekkingen met de moslims zouden onderhouden en geen vijand tegen de moslims zouden helpen. Bovendien zouden zij onmiddellijk komen als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen opriep om de moslims te steunen. Anderzijds kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam namens de moslims overeen dat de moslims vriendschappelijke betrekkingen met de Banu Damra zouden onderhouden en hen zouden helpen wanneer dat nodig was. Dit verdrag werd formeel opgesteld en ondertekend door beide partijen. Na een afwezigheid van 15 dagen keerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terug. Een andere naam voor de Ghazwa van Wadan is ook de Ghazwa van Abwa. Dit komt omdat het dorp Abwa dicht bij Wadan ligt en dit was dezelfde plaats waar de edele moeder van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed. Historici schrijven dat in deze Ghazwa samen met de Banu Damra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich ook bewust was van de Quraysh. Dit betekent dat deze expeditie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in werkelijkheid bedoeld was om de bedreigende plannen van de Quraysh neer te slaan.
Bovendien was het doel ervan om de giftige en bedreigende invloed te verdrijven die de karavanen van de Quraysh enzovoort tegen de moslims onder de stammen van Arabië hadden gecreëerd en waardoor de staat van de moslims in deze dagen uiterst kwetsbaar was. In deze expeditie hield Hazrat Hamza de vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vast. Hierna, in Jamadiul Ula, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Medina met een gezelschap van de metgezellen, dat naar verluid uit 150 tot 200 man bestond, en stelde zijn pleegbroer Abu Salma bin Abdul Asad aan als de amir in zijn afwezigheid. Ook in deze ghazwa hield Hazrat Hamza de witte vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vast. Na talloze rondes in deze ghazwa te hebben gemaakt, bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiteindelijk Ushara, dat dicht bij de kust en de regio van Jambu lag. Hoewel een gevecht met de Quraysh niet plaatsvond, sloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niettemin een verdrag met de Banu Mudlij op voorwaarden zoals waren overgekomen met de Banu Damra en keerde vervolgens terug. De individuele gevechtsduels die plaatsvonden tijdens de slag bij Badr zijn al genoemd in het licht van verschillende ahadith. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft de details ook op de volgende manier vermeld. Nu hadden de legers zich voor elkaar opgesteld, maar op dit moment openbaarde zich een vreemd schouwspel van goddelijke macht. De opstelling van beide legers was zodanig dat het moslimleger in de ogen van de Quraysh meer dan, liever gezegd, het dubbele van zijn werkelijke aantal leek te zijn. Hierdoor werden de ongelovigen getroffen door ontzag. Aan de andere kant leek het leger van de Quraysh in de ogen van de moslims kleiner dan hun werkelijke aantal. Hierdoor werden de moslims versterkt met groot vertrouwen. De Quraysh probeerden het juiste getal van het moslimleger te achterhalen, zodat zij hun harten, die begonnen te zinken, konden troosten. Voor dit doel stuurden de leiders van de Quraysh, Umair bin Wahab, om met zijn paard rond het moslimleger te rijden, om zo het werkelijke aantal te verzamelen, en of het ondersteund werd door verborgen versterkingen. Dus besteeg Umair zijn paard en omcirkelde de moslims, maar hij zag op de gezichten van de moslims zoveel ontzag, vastberadenheid en onverschrokkenheid in het aangezicht van de dood, dat hij enorm ontzet terugkeerde en zich tot de Quraysh richtte, zeggende: ik heb geen verborgen versterkingen kunnen ontdekken, maar o gezelschap van de Quraysh, ik heb gezien dat in het moslimleger niet de mannen op de zadels van deze kamelen rijden, maar dat de dood op hen zit. De vernietiging zit op de ruggen van de kamelen van Yathrib. Toen de Quraysh dit nieuws hoorden, ging er een golf van angst door hun gelederen. Suraka, die als hun borg was gekomen, was zo ontzet dat hij op de vlucht sloeg. Toen men hem probeerde tegen te houden, zei hij: ik zie wat jij niet ziet. Toen Hakim bin Hizam de mening van Umair hoorde, kwam hij verwoed naar Utba bin Rabia en zei: o Utba, het is immers de vergelding van Amr Hadrami, die jullie van Mohammed sallallahu alaihi wasallam zoeken, omdat hij jullie medestander was. Zou het niet goed zijn als jij het bloedgeld aan zijn erfgenamen zou betalen en samen met de Quraysh terug zou keren? Jullie zullen voor altijd bekend zijn met een goede naam. Utba, die zelf bang was, kon zich niets beters wensen en zei onmiddellijk: natuurlijk, ik ben het ermee eens. En tenslotte, Hakim, deze moslims en wij zijn verwanten. Is het juist dat een broeder zijn zwaard opheft tegen zijn broeder en vader tegen zijn zoon? Ga naar Abul Hakam, dat wil zeggen Abu Jahl, en leg hem dit idee voor. Toen besteeg Utba zijn kameel en begon de mensen uit zichzelf te overtuigen dat het is niet juist om tegen verwanten te vechten. We moeten ons terugtrekken en Mohammed sallallahu alaihi wasallam aan zijn lot overlaten en hem zijn zaak met de stammen van Arabië zelf laten regelen. We zullen zien wat er gebeurt. En tenslotte is het niet zo'n gemakkelijke taak om tegen de moslims te vechten. Want ook al noemen jullie mij een lafaard, hoewel ik dat niet ben, toch zie ik een volk dat graag de dood wil kopen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Utba
uit de verte opmerkte, zei hij, als er onder het leger van de Quraysh iemand is die enige adel bezit, dan is het zeker in de berijder van die rode kameel. Als deze mensen naar zijn raad luisteren, zou het hen goed doen. Maar toen Hakim bin Hizam Abu Jahl benaderde en hem dit voorstel voorlegde, kon men dan verwachten dat deze farao van het volk zich zoiets zou laten aanpraten? Hij antwoordde onmiddellijk, wel, nu is Utba begonnen zijn verwanten voor hem te zien. Daarop riep hij Amir Hadrami, de broer van Amr Hadrami, en zei, heb je gehoord wat je bondgenoot Utba zegt? Vooral nu de vergelding van je broer in onze greep is. De ogen van Amir begonnen in woede met bloed te stromen, en volgens de Arabische gewoonte scheurde hij zijn kleren af, werd naakt en begon te schreeuwen. Wee Amr, mijn broer wordt niet gewroken. Wee Amr, mijn broer wordt niet gewroken. Deze woestijnkreet wakkerde een vuur van vijandschap aan in de harten van de Quraysh en de oorlogsoven begon in volle hevigheid te branden. De hoon van Abu Jahl maakte Utba woedend. Verteerd door deze woede nam hij zijn broer Shaba en zoon Walid mee en ging het ongelovige leger voor. Volgens de oude Arabische gewoonte riep hij op tot individuele gevechten. Enkele Ansar stonden op het punt op te rukken toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen tegenhield en zei: Hamza, sta op. Ali, sta op. Obeda, sta op. Alle drie waren zij zeer nauwe verwanten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en het was zijn wens dat zijn eigen bloedverwanten als eersten zouden oprukken in het aangezicht van gevaar. Anderzijds riepen Utba en zijn kameraden bij het zien van de Ansar: wat weten wij van jullie? Breng ons onze gelijken. Daarop stapten Hamza, Ali en Obeda naar voren. Volgens de Arabische gewoonte identificeerde elke partij zichzelf, waarna Obeda bin Muttalib de confrontatie aanging met Walid, Hamza met Utba en Ali met Shaba. Hamza en Ali legden hun tegenstanders in slechts 2 slagen tot stof. Echter, 2 of 4 sterke slagen werden uitgewisseld tussen Obeda en Walid. Uiteindelijk vielen beiden op de grond met zware wonden door toedoen van de ander. Hierop rukten Hamza en Ali snel op en maakten een einde aan Walid en droegen Obeda terug naar hun kamp. Obeda was echter niet in staat om te herstellen van zijn verwondingen en overleed op de terugreis van Badr. Tijdens de slag van Badr doodde Hazrat Hamza ook Toema bin Adi, een leider van de Quraysh. Er is een verhaal over een incident uit de tijd van Badr betreffende Hazrat Hamza, die de kamelen van Hazrat Ali doodde terwijl hij dronken was. Dit vond plaats voor het verbod op alcohol. Dit incident is als volgt beschreven in Bukhari. Hazrat Ali bin Hussein. Er zijn verschillende vertellers. Hij vertelt van zijn vader, Hazrat Hussein bin Ali, dat Hazrat Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu zei: toen ik aan de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond ter gelegenheid van de slag bij Badr, ontving ik een jonge kameel als oorlogsbuit en een andere kameel werd mij geschonken door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op een dag nam ik ze mee naar het huis van een Ansari metgezel en bond ze vast met de bedoeling om wat asghar op hun rug te plaatsen en het vervolgens te verkopen. Asghar is een soort gras dat gebruikt wordt door mensen, zoals goudsmeden, en het gras zelf is geurig. Een goudsmid van de Banu Qaynuqa vergezelde mij ook. Mijn bedoeling was om de inkomsten te gebruiken voor de walima-ceremonie na mijn huwelijk. Dat zou plaatsvinden met Fatima radiyallahu ta'ala anha. Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu dronk alcohol in het huis van diezelfde Ansari metgezel. Er was ook een zangeres bij hen. En toen zij zong: O Hamza, sta op en ga naar de dikke jonge kamelen. Hazrat Hamza werd overmand door hartstocht en nam zijn zwaard en sneed de bilten van de beide kamelen door, ontledigde hun magen en haalde hun levers eruit. Ibn Jurayj verklaart: ik vroeg Ibn Shahab of hij hun bilten sneed, waarop hij antwoordde: hij sneed hun beide bilten af en nam ze mee. Ibn Shahab vertelt
dat Hazrat Ali radiyallahu anhu zei: het deed me veel pijn om dit te zien. Ik ging toen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op dat moment was Zaid bin Haritha radiyallahu anhu ook bij hem. Ik informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over dit incident, waarop hij naar Hazrat Hamza ging, vergezeld met Zaid radiyallahu anhu en mijzelf. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hamza radiyallahu anhu bereikte en zijn ongenoegen uitte, keek Hazrat Hamza op en in zijn staat van dronkenheid zei hij zelfs tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: jullie zijn allemaal dienaren van mijn voorvaderen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam draaide zich om en vertrok. Dit voorval vond plaats voor het alcoholverbod. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat het beter was niet met hem te spreken, terwijl hij in deze toestand verkeerde. Later blijkt echter dat toen alcohol werd verboden, deze mensen er nergens in de buurt van kwamen. Dit was de norm waarnaar de metgezellen zich hielden aan de geboden van Allah de Almachtige. Zij braken onmiddellijk hun drankvaten. Zij zeiden niet dat zij er langzaam van zouden afleren. Zoals de mensen tegenwoordig zeggen, eerst raken zij verslaafd aan dergelijke middelen, wat al verkeerd en verboden is in de islam. En dan zeggen zij dat zij zich langzaam van deze gewoonte zullen ontdoen. En zeggen dat zij de tijd moeten krijgen. In ieder geval was dit een incident dat plaatsvond. Daarna bleven zijn opofferingsnormen stijgen. Hazrat Hamza zou zeker zeer beschaamd zijn voor wat hij zei. Na de slag bij Badr, tijdens de expeditie naar de Banu Qaynuqa, liep Hazrat Hamza ook hierin voorop. Hazrat Hamza hield ook bij deze expeditie de witte vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit is in detail uitgelegd door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu, die schrijft: toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit Makka migreerde en in Medina aankwam, waren er 3 stammen onder de Joden die destijds Medina bewoonden. Hun namen waren de Banu Qaynuqa, Banu Nadir en Banu Qurayza. Zodra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Medina kwam, sloot hij verdragen voor vrede en veiligheid met deze stammen en legde de basis voor een vreedzaam en harmonieus samenleven. Krachtens de overeenkomst waren alle partijen verantwoordelijk voor het handhaven van vrede en veiligheid in Medina. En als een externe vijand Medina zou aanvallen, was iedereen collectief verantwoordelijk voor de verdediging ervan. In het begin conformeerden de Joden zich aan het verdrag en zorgden ten minste openlijk niet voor conflicten met de moslims. Toen ze echter begonnen te merken dat de moslims in Medina aan kracht bleven te winnen, begonnen zij hun houding te veranderen en besloten zij vastberaden een einde te maken aan deze groeiende macht van de moslims. Daartoe begonnen zij allerlei wettige en onwettige listen uit te halen, zozeer zelfs dat zij zich niet weerhielden van een poging om verdeeldheid onder de moslims te zaaien en zo een burgeroorlog te ontketenen. Zo is er een verhaal dat op een keer een grote groep mensen van de stammen van Aus en Khazraj bij elkaar zaten en met liefde en harmonie praten. Toen een ondeugende Jood deze bijeenkomst bereikte en begon te spreken over de slag van Boas. Dit was een gruwelijke oorlog die enkele jaren voor de migratie tussen deze 2 stammen plaatsvond, en waarin vele mensen van de Aus en de Khazraj door elkaar werden gedood. Zodra deze oorlog ter sprake kwam, werden de ogen van verschillende emotionele mensen af te spelen. Het resultaat was dat van satirische opmerkingen, hoon en laster de zaak zodanig escaleerde dat beide partijen zich in dezelfde bijeenkomst op het scherpst van de snede bevonden. Godzijdank werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdig gewaarschuwd en hij kwam onmiddellijk ter plaatse met een gemeenschap van de Muhajirin en kalmeerde beide partijen en berispte hen ook door te zeggen: volgen jullie een weg van onwetendheid terwijl ik onder jullie ben? Jullie waarderen de gunst van God niet, dat hij jullie door de islam tot broeders heeft gemaakt. De Tsaar waren zo diep getroffen door deze vermaning dat hun ogen met tranen begonnen te stromen en zij begonnen elkaar te omhelzen terwijl zij berouw toonden over hun daden. Toen de slag bij Badr had plaatsgevonden en Allah de Verhevene in zijn genade een overtuigende overwinning aan de moslims schonk, ondanks dat zij met weinigen waren en zonder middelen over een zeer fel leger van de Quraysh, en de vooraanstaande leiders van Mekka tot stof waren vergaan, gingen de Joden van Medina in vlammen op van jaloezie.
Ze begonnen openlijk met venijnige opmerkingen naar de moslims te slingeren en beweerden in het openbaar in bijeenkomsten dat: wat maakt het uit dat jullie het leger van de Quraysh hebben verslagen? Laat Mohammed sallallahu alaihi wasallam tegen ons vechten en wij zullen laten zien hoe oorlogen worden gevoerd. Dit escaleerde zodanig dat zij op een bijeenkomst zelfs dergelijke woorden uitspraken in de aanwezigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Als zodanig is er een verhaal dat na de slag bij Badr, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een dag terugkeerde naar Medina, hij de Joden verzamelde en hen vermaande, en terwijl hij zijn eis voorlegde, hen uitnodigde tot de islam. De leiders onder de Joden reageerden op deze vreedzame en sympathieke toespraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de volgende woorden: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, het lijkt erop dat je misschien arrogant bent geworden nadat je enkelen van de Quraysh hebt gedood. Die mensen waren onervaren in de kunst van het oorlog voeren. Als je tegen ons zou vechten, zou je de ware aard van de strijders leren kennen. De Joden berusten niet alleen op een dreigement. Het lijkt er zelfs op dat zij complotten begonnen te smeden om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vermoorden. Er is een overlevering dat in die dagen, toen een trouwe metgezel met de naam Talha bin Bara op het punt stond te overlijden, hij naliet dat, als ik 's nachts sterf, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet op de hoogte mag worden gesteld van mijn begrafenisgebed, opdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geen ongeluk overkomt door de handen van de Joden vanwege mij. Na de slag bij Badr begonnen de Joden dus openlijk onheil te stoken. En onder de Joden van Medina, aangezien de Banu Qaynuqa het machtigst en stoutmoedigst waren zij het die als eerste het verdrag begonnen te schenden. Als zodanig schrijven historici: onder de Joden van Medina waren de Banu Qaynuqa de eersten die het verdrag verbraken dat tussen hen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gesloten. Na Badr begonnen zij hevig te rebelleren en uitten openlijk hun wrok en kwaadaardigheid en verbraken hun verdrag en overeenkomst. Maar ondanks dergelijke gebeurtenissen gaven de moslims onder leiding van hun meester in alle opzichten blijk van geduld en lieten zij zich in geen enkel opzicht de leiding ontnemen. In een hadith wordt verhaald dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na het verdrag dat met de Joden was gesloten er zelf speciaal op zou letten om hun gevoelens te beschermen. Op een keer brak er ruzie uit tussen een moslim en een Jood. De Jood beweerde de superioriteit van Mozes a.s. boven alle andere profeten. De metgezel was hierdoor woedend en hij reageerde nogal hard op die persoon door te antwoorden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de meest superieure van alle boodschappers was. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit vernam, was hij ontstemd en berispte de metgezel en zei: het is niet jouw taak om te spreken over de superioriteit van Gods boodschappers ten opzichte van elkaar. Daarop noemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een gedeeltelijke superioriteit van Mozes a.s. en troostte de Jood. Maar ondanks dit liefdevolle gedrag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleven de Joden escaleren in hun onheil. Uiteindelijk waren het de Joden die een oorzaak voor oorlog creëerden en hun vijandigheid kon niet worden getemd. Wat er gebeurde was dat een moslimvrouw naar de winkel van een Jood op de markt ging om wat goederen te kopen. Een paar boze Joden die toen in de winkel zaten begonnen haar op de meest ondeugende manier lastig te vallen. En zelfs de winkelier zelf beging de slechte daad dat hij, terwijl de dame het niet wist, de onderste hoek van haar kleed met een doorn of iets dergelijks aan de mantel op haar rug vastmaakte. Het gevolg was, toen de dame opstond om weg te gaan vanwege hun onbeschoft gedrag, het onderste deel van haar lichaam bloot kwam te liggen. Waarop de Joodse winkelier en zijn vrienden in lachen uitbarsten. Woedend schreeuwde de moslimvrouw en riep om hulp. Toevallig was er een moslim in de buurt. Hij snelde naar de plek en in een onderlinge woordwisseling werd de Joodse winkelier gedood. Hierop werd de moslim van alle kanten overladen met zwaarden en de opmerkelijk verontwaardigde moslim werd ter dood gebracht. Toen de moslims in volkelijke verontwaardiging van deze gebeurtenis op de hoogte werden gesteld, vergroten hun ogen van woede met bloed. Aan de andere kant verzamelden de Joden, die van dit voorval een excuus wilden maken om te vechten, zich in de vorm van een menigte en er brak een staat van oproer uit. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan op de hoogte werd gesteld, verzamelde hij de leiders van de Banu Qaynuqa en legde uit dat dergelijk gedrag niet gepast was en dat zij zich moesten onthouden van dergelijk onheil en God moesten vrezen. In plaats van teleurstelling en berouw te tonen, reageerden zij met zeer weerspannige antwoorden en herhaalden hun eerdere dreigement. Word niet arrogant over jullie overwinning bij Badr. Wanneer jullie tegen ons moeten vechten, zullen jullie de ware aard van de strijders leren kennen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had geen andere keuze en vertrok met een leger van metgezellen naar de vestingen van de Banu Qaynuqa.
Dit was de laatste kans voor hen om berouw te tonen voor hun daden. Maar in plaats daarvan stonden ze klaar voor de oorlog. Daarom werd de oorlog verklaard en de krachten van de islam en het jodendom kwamen naar voren om elkaar te bestrijden. Volgens de gewoonte van die tijd was een oorlogsmethode dat de ene partij zich in haar vesting opsloot en wachtte. De tegenpartij zou de vesting belegeren. En wanneer de gelegenheid zich voordeed, zou men elkaar aanvallen. Dit zou doorgaan totdat het omringende leger ofwel de hoop of het innemen van het fort zou verliezen en het beleg zou opheffen. En dit zou worden beschouwd als een overwinning voor de belegerden, of omdat ze niet in staat waren de kracht op te brengen om de aanval af te slaan, zou de belegerde macht de poorten van hun fort openen en zich overgeven aan de overwinnaars. Bij deze gelegenheid gebruikten de Banu Qaynuqa dezelfde tactiek en sloten zich op in hun eigen vesting. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam belegerde hen en deze belegering duurde 15 dagen zonder mankeren. Uiteindelijk, toen alle kracht en arrogantie van de Banu Qaynuqa verbijzeld waren, openden zij de poorten van hun vestingen. Op voorwaarde dat, hoewel hun rijkdommen aan de moslims zouden toebehoren, hun levens en families gespaard zouden blijven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvaardde deze voorwaarde, hoewel volgens de Mosaïsche wet al deze mensen ter dood konden worden gebracht. En volgens de oorspronkelijke overeenkomst had het oordeel van de Mosaïsche wet over hen moeten worden uitgesproken. Aangezien dit echter de eerste misdaad van dit volk was, kon de barmhartige en vergevensgezinde gezindheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit geneigd zijn tot een extreme straf, die slechts als laatste middel zou moeten worden opgelegd. Maar aan de andere kant was het toelaten van zo'n verraderlijke en opstandige stam in Medina niet minder dan het koesteren van een slang in het gras. Vooral toen een groep hypocrieten van onder de Aus en Khazraj al aanwezig was in Medina en ook van buitenaf de tegenstand van heel Arabië de moslims zeer verontrustte. Onder deze omstandigheden was het enige oordeel dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon vellen, dat de Banu Qaynuqa Medina moesten verlaten, in vergelijking met hun misdaad en rekening houdend met de omstandigheden van die tijd, was dit een zeer milde straf. Bovendien was het doel van deze straf de veiligheid van Medina. Toch was het voor de nomadische stammen van Arabië niets bijzonders om van de ene plaats naar de andere te verhuizen, vooral wanneer een stam geen bezittingen had in de vorm van land en boomgaarden. En de Banu Qaynuqa hadden er geen. De hele stam kreeg de gelegenheid om de ene plaats te verlaten en zich ergens anders te vestigen, met grote vrede en veiligheid. De Banu Qaynuqa verlieten Medina dan ook zeer vreedzaam en vestigden zich in de richting van Syrië. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de taak om toezicht te houden op de noodzakelijke regelingen enzovoort in verband met hun vertrek aan een metgezel genaamd Ubadah bin Samit, die tot hun bondgenoten behoorde. Ubadah bin Samit radiyallahu anhu begeleidde de Banu Qaynuqa voor een paar manzils en nadat hij hen veilig had weggestuurd, keerde hij terug. De buit die de moslims bemachtigden bestond slechts uit wapens en instrumenten van hun beroep, dat van goudsmid was. Met betrekking tot de stam van Banu Qaynuqa staat in sommige overleveringen dat nadat zij hun poorten hadden geopend en zich hadden overgegeven aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, hij van plan was de mannen die deelnamen aan de strijd te doden vanwege hun verraad en rebellie. En het was Abdullah bin Ubay bin Sulul, de leider van de hypocrieten, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overhaalde om van zijn voornemen af te zien. Er is echter geen bewijs voor dergelijke beweringen. De historici achten dergelijke verhalen niet betrouwbaar. Bovendien wordt in andere vertellingen duidelijk vastgesteld dat Banu Qaynuqa hun poorten openden op de voorwaarde dat zij en hun families gespaard zouden worden. Het is daarom onmogelijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een andere aanpak zou kiezen en zou proberen hen te doden nadat hij deze voorwaarden had geaccepteerd. Dergelijke beweringen zijn dus volkomen onjuist. Toch bewijst het feit dat de mensen van Banu Qaynuqa zelf smeekten om gespaard te worden, dat zij begrepen dat zij de straf van de dood verdienden. Zij zochten echter genade bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en nadat hen vergeving was beloofd, openden zij hun deuren zodat hun levens gespaard zouden worden.
Hoewel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als belichaming van barmhartigheid hen vergaf, waren zij het in de ogen van de Almachtige God niet waard om in deze wereld te blijven leven vanwege hun misdaden en wangedrag. Zo werden zij, volgens de overleveringen, binnen een jaar na hun vestiging in hun nieuwe woonplaats na verbanning geteisterd door een epidemie die ieder lid van hun stam doodde. De slag van Banu Qainqa vond plaats in Zulhijjah in 2 Hijri. Hazrat Hamza radiyallahu anhu was een vlaggendrager tijdens deze strijd. Hazrat Hamza werd gemarteld tijdens de slag van Uhud. Dit is ook eerder vermeld. Het nieuws van dit incident was al aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gegeven door Allah de Almachtige, door middel van goddelijke openbaring. Hazrat Anas bin Malik radiyallahu anhu vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: ik zag in een droom dat ik een koe achtervolgde en de punt van mijn zwaard was gebroken. Ik interpreteerde dat ik de koe van de mensen zou doden. Met andere woorden, hun commandant. En wat betreft de punt van het zwaard, ik interpreteerde dit naar iemand van mijn familie. Volgens werd Hazrat Hamza gemarteld en doodde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Talha, die een van de commandanten van de afgodendienaren was. Het gezicht van Hazrat Hamza was verminkt en zijn neus en oren waren afgesneden en zijn maag was opengesneden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zeer gepijnigd bij het zien van zijn toestand en verklaarde: als Allah mij de overwinning op de Quraysh schenkt, dan zal ik 30 van hun mannen verminken. En volgens een ander verhaal verklaarde hij: ik zal 70 van hun mannen verminken. Hierop werd het volgende vers geopenbaard: wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khayrul lis-sabirin. En indien gij vergeldt, doet dit dan naarmate u onrecht werd aangedaan. Maar als gij geduld toont, dan is dat voorzeker het beste voor degenen die geduldig zijn. Hierop verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat zij geduldig zullen blijven. En hij gaf in plaats daarvan een offer om te boeten voor de eed die hij had afgelegd. Hazrat Ibn Abbas radiyallahu anhum vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: afgelopen nacht, toen ik het paradijs binnenging, dit werd hem in een visioen getoond, zag ik dat Jafar met de engelen opsteeg en Hamza tegen een troon rustte. Hazrat Anas radiyallahu anhu vertelt dat op de dag van Uhud de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam langs Hazrat Hamza liep en zijn neus en oren waren afgesneden. Hierop verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: als ik geen rekening zou houden met het verdriet en de smart van Safia, zou ik hem in deze staat zo hebben gelaten dat Allah zijn lichaam door de magen van de vogels en gieren zou hebben gelicht. Daarna werd zijn lichaam in een laken gewikkeld. Bij het martelaarschap van Hazrat Hamza en het zien van zijn lichaam was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam extreem emotioneel, maar toonde veel geduld. Hij adviseerde ook de zus van Hazrat Hamza, die zijn tante van vaderskant was, om geduld te tonen. En dit is ook eerder vermeld. Dan is er het incident van het stoppen van de vrouwen van de Ansar met jammeren en klagen. En dit werd genoemd door Hazrat Khalifat al-Masih IV rahimahullah in een van zijn toespraken op Jalsa Salana, voorafgaand aan zijn khilafat, wat de verheven moraal van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam illustreert. Hoewel dit incident al eerder kort is genoemd in het licht van verschillende ahadith, zou het echter gepast zijn om ook deze specifieke verwijzing te vermelden. Hazrat Khalifat al-Masih IV zegt: de liefde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor Hazrat Hamza kan worden vastgesteld door de woorden die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak in de avond van de dag van Uhud, terwijl hij naast het lichaam van Hazrat Hamza stond.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Hamza, mogen Allah mij nooit toestaan de woede en pijn te ervaren die ik heb gevoeld toen ik stond waar jij gemarteld bent. Op dat moment had de tante van vaderskant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat wil zeggen de zus van Hazrat Hamza, Hazrat Safiya, ook van dit nieuws gehoord en was daar aangekomen. Uit angst dat ze misschien haar emoties niet zou kunnen beheersen, stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar niet toe het lichaam van Hazrat Hamza te zien. Toen ze echter beloofde dat ze geduld zou tonen, stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar toe. Hoe dan ook, zij stond op de plek waar Hazrat Hamza was gemarteld en zag dat haar geliefde broer, die als een moedige leeuw van God en de leeuw van zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam was, lag in een staat waarin de slechte mensen zijn borstkas hadden opengereten en zijn lever eruit hadden gehaald, en zij hadden ook zijn gezicht ernstig verminkt. Hoewel zij overmand werd door extreem verdriet en smart, hield Safiya zich aan haar belofte en bleef geduldig. Zij sprak zelfs geen enkel woord van ongeduld uit, maar de tranen rolden naar beneden. Ze reciteerde Inna lillah. En terwijl ze huilde, ging ze op die plek zitten. Haar tranen bleven naar beneden stromen en toch sprak ze geen woord. Wanneer de tranen van Hazrat Safiya stopten, stopten ook die van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En net zoals de ogen van Hazrat Safiya weer begonnen te tranen, begonnen ook die van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te tranen. Zij bleven enkele minuten in deze toestand en behalve het in stilte vergieten van hun tranen, was er geen andere uiting van verdriet of smart door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn familie. Voorwaar, dit was het gezegende voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet Medina binnenkwam, weergalmde heel Medina met geluiden van gejammer en gehuil over het verdriet van hun geliefden, die in Uhud waren gemarteld. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit hoorde, zei hij zeer hartelijk: er is niemand om voor Hamza te huilen. Maar hoe kon er iemand zijn om te huilen voor Hamza? Want de familie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd dag en nacht herinnerd om altijd geduld te tonen. Toen sommige van de Ansar deze hartelijke woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorden, stonden zij onmiddellijk op en renden naar hun huizen en droegen hun vrouwen op om hun rouw te staken en alleen voor Hamza te rouwen. Binnen enkele ogenblikken was het huilen en gejammer om de dood van Hamza radhiyallahu anhu te horen en elk huis rouwde om Hamza. De vrouwen van de Ansar verzamelden zich rond het huis van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Bij het horen van het lawaai keek de heilige profeet naar buiten en zag een menigte vrouwen uit de Ansar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad voor hen en bedankte hen voor hun medeleven, maar verklaarde dat het niet toegestaan was om te weeklagen en te jammeren over de doden. Vandaar dat vanaf die dag het weeklagen en jammeren werd afgeslacht. Mogen wij ons leven opofferen aan de voeten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hoe groot was hij in het overbrengen van morele voortreffelijkheid die uit de geestelijke hemel neerdaalde om ons het geloof te leren. Hij bezat zoveel wijsheid en inzicht en was in staat diep in de menselijke natuur te duiken. Als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vrouwen had verboden om te treuren en te jammeren over hun geliefden die gemarteld waren, zou dit voorschrift voor hen misschien moeilijk te verdragen zijn geweest. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deed dit echter op zo'n wijze manier, door eerst hun weeklagen voor zijn oom Hamza te leiden en hen vervolgens te verbieden dit te doen over zijn eigen oom. Allah heeft volledige kennis van wie hij gaat selecteren en hij koos zo'n uitstekende gids voor zijn schepping, die goed op de hoogte was van de bijzonderheden en details van de menselijke natuur en in die mate rekening zou houden met de gevoelens van zijn volgelingen. Wanneer men nadenkt over deze kenmerken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wordt iemands hart gevuld met passie en liefde voor hem en verkondigt hij op natuurlijke wijze vanuit de kern van zijn hart dat ons leven, onze rijkdom en ons nageslacht klaar zijn om aan uw voeten te worden opgeofferd. O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, ontelbare zegeningen en vrede zij met u. O gij, wiens schoonheid en vriendelijkheid als een eindeloze oceaan is. O boodschapper van Allah, ontelbare zegeningen en vrede zij met u. Ik zweer bij God, die één is en aan wie de gehele hemelen en de aarde toebehoren, dat er onder zijn schepping in de gehele hemelen en de aarde niemand is zoals u. En dit verslag van Hazrat Hamza werd ook het edele karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam genoemd. De verslagen eindigen hier en ik zal in de toekomst enkele verslagen van enkele andere metgezellen vermelden. Het nieuwe jaar begint overmorgen, inshallah. Bid dat Allah de Almachtige ons alle zegeningen van het nieuwe jaar schenkt. Mogen dit nieuwe jaar een middel van zegen zijn voor de jamaat in elk opzicht. Mogen Allah de Almachtige de listen van de vijand volledig vernietigen. Mogen Allah de Almachtige de jamaats over de hele wereld in staat stellen het doel van hun schepping nog meer dan voorheen te vervullen. Bid ook voor de wereld
in het algemeen, dat Allah de Almachtige hen mag behoeden voor conflicten en oorlogsvoering. De situatie van de wereld wordt steeds hachelijker en staat op de rand van totale vernietiging. Iedereen is alleen maar bezig met zijn eigen belangen. Mogen Allah de Almachtige genade hebben. Bid ook voor uw broeders die onder druk staan. Mogen Allah de Almachtige de Jamaat het komende jaar beschermen tegen elke vorm van onrecht en wreedheid. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر